Ik ben Anja en ik werk bij Knipsel aan de Spiegel. En we zijn in Ljouwert op Prins Hendrikstraat. Ik ben Nienke en ik werk hier al 30 jaar. En ik had 8 jaar Lien oernom van mijn ex-baas. Ik vind het leuk om dan een beetje in het Frieske erop te zetten. Omdat je natuurlijk een hele protte Frieske klanten wil komen. En die vinden het wel leuk als dat een beetje beroepsdienstzaak. Er staan alle kreten op van waarom dat er naar de kapper moest, zeg maar. Dus voor allerlei redenen, voor Christ of voor tij hier of voor gewoon omdat het leuk vindt. Ja, ik merk wel dat er wel hele positieve reacties op binnen. Dus, soms toempjes van de ruut omheen en dat soort dingen. Ja. Of dat mensen denken van wat staat daar. En dan zorgen ze het bord en dan maken ze foto's. Of ze zorgen even naar binnen en zo. Dan denk ik altijd, yes, dan gaan we weer. Reclame, ja. En dat zorgen we dan weer om op Facebook en op Instagram. En dan denk ik, nou, in andere gebieden als Limburg of zo, denk ik altijd, nou, het is altijd leuk als die mensen weer omkomen en die komen weer bij ons in de zaak. Dat we dan wat naam kregen, zeg maar. Omdat wij ben je natuurlijk ook wel mooi, de helft van het personeel is Fries, dus wij praten onderling ook wel Fries. En merk ik dat klanten het wel leuk vinden als we Fries praten, dus dan, dat werkt toch wel. Ja, we blowen dat wel een beetje aan. Heel leuk, ja, zeker.